Welkom bij deel 2 Picado techniek. Deze video bevat 3 delen met oefeningen. Oefeningen die voor mij van grote waarde zijn geweest en die wil ik graag met jullie delen. Veel plezier daarmee. Bij de Picado en ook alle andere technieken geldt: lukt het niet om zachtjes goed te klinken, dan is het nog niet helemaal juist gespeeld. Kijk maar naar een stuk wat je graag speelt, een falsetta. Ga die maar zo zachtjes mogelijk spelen. En je merkt dat dat lukt. Misschien merk je een verandering, dat je misschien iets fijner afstelt, dat je iets meer de vingertoppen voelt. Maar dat vind ik juist goed. Pak je een stuk die je moeilijker vindt te spelen, een falsetta die moeilijker loopt. Als je die zachter gaat spelen, dan is die eigenlijk nog moeilijker geworden. Dus je gaat merken van, hé, het is eigenlijk nog moeilijker dan ik dacht. Je krijgt er eigenlijk soms zelfs geen geluid uit. Nou, om bij de Picado terug te komen, is daar een heel eenvoudige oefening voor. En zonder linkerhand. En dat is alleen maar deze van, ga zo zacht mogelijk spelen. En probeer die vingertoppen te voelen. Dat je echt heel goed voelt wanneer je de snaar raakt. En doe dit een tijdje, zodat het gevoel verandert. Zodat je een andere beweging gaat voelen. Dit kan je ook toepassen op alle andere technieken, hè? Dus niet alleen voor de Picado. Maar daar zijn we nu mee bezig en zo zachtjes mogelijk en je zal zien dat dat echt heel veel gaat opleveren. En de volgende keer gaan we het tegenovergestelde doen. Dan gaan we dus de Picado hard spelen en explosief. Om je Picado krachtig en explosiever te krijgen, geef ik je deze oefening mee. Ik heb hem geleerd van Manolo Sanlúcar en ik speel hem een keer langzaam voor. En weer terug, maar dat is logisch. Dus, wat je ziet is een pauze en ik demp hem af. Zie je? Een keer langs en afgedempt. Daarnaast een ontspanning. Zie je? Die ontspanning is nodig, anders kom je niet tot die explosie. Dus als je een gespannen vingers of handen of lichaam, wat dan ook is, dan kan je nooit van daaruit een snelheid krijgen. Dat geldt denk ik niet alleen voor gitaarspelen hoor, dat zal voor alles gelden. Dus, en je kan het trouwens heel mooi zien bij Paco de Lucia, hè, dat hij dan in één keer die hele snelle noten aanzet. In één keer uit het niets, dat hij meteen op snelheid is. Daar is deze oefening dus heel erg goed voor. En ik begin nu met vinger I, maar je kan natuurlijk ook met vinger M beginnen. Dus dan doe je de hele reeks weer, maar dan begin je met vinger M. Dat moet je niet vergeten. Dus altijd vinger I doen en daarna begin je met de M. Wat je ook kan doen nog, dat is met 5 noten bedoel ik. Dan heb je vanzelf ook, zie je, dan wissel je vanzelf. Dus heb je nou vinger I en nu kan je vinger M krijgen. Nou weer vinger I. Maar dan heb je nog wel steeds. Dus hetzelfde idee. Dus samengevat nog een keer. Ontspan, zet heel erg aan, ook echt met kracht. En laat gelijk weer los. Bij de Picado hebben we 3 oefeningen gedaan met de linkerhand erbij. Dat waren deze. En deze. En dan hadden we nog deze. Wat we nu gaan doen is deze spelen met de vinger A. Dus die kan je invoegen in plaats van vinger I of vinger M. Dus de ringvinger gaat meedoen. En dat is ook wel nodig, want die vinger is al iets zwakker dan de rest. Dus die mag wel wat kracht gebruiken. En het zorgt ook voor meer balans in de hand. Dus deze, ik zal het even langzaam vorderen, dus deze oefening.
andere variatie, deze. En dan sla ik helemaal de wijsvinger over. En die van San Luca, die kan je dan ook met de ringvinger doen. En je zal ook merken dat deze vinger er meer moeite mee heeft. En dat is ook op zich heel logisch, want die gebruik je natuurlijk normaal niet voor je picadospel. Maar zorg wel dat die mee gaat doen in de oefening en je gaat merken dat je spel echt vooruit gaat. Je hand wordt wat krachtiger, je arpeggios gaan ook beter lopen. Dus zorg dat deze in je repertoire komt. Veel succes met oefenen en zijn er vragen, dan kan je ze hieronder stellen. Thank you.